Oh ja, die wie wel heel leuk, ja. Dat voel me, voel me een beetje aan, maar nee, maar de ene weet ik wel aardig pittig. Dus nee, maar dat lukte goed. Ja, nee, weer echt een leuk stukje hier even. Ja, prachtig. We organiseren een mountainbike-tocht in de regio. En dat we elk jaar. En ja, daarom ben ik stukken Zuid. Dit is mijn werkpak, zeg maar. Een beetje wieter dan Juster. Hè. We hebben Juster alles uitzet. Mijn ploegje vrijwilligers. En van de morgen mijn peer de boel controleert. Dan gaat natuurlijk kapot wetter vallen. Dus, maar die nog wel prima te doen. Ik ben een beetje vies. Ik ga wel eens viezer geweest, dus het valt mij. Ik probeer die 54 kilometer te fietsen. En dan wordt het helger, dat is watje. Dat is machtig. Gewoon lekker in de blubber om ploegje en gewoon gezellig. Het eerste punt is ongeveer Burgum. En dan komen ze weer om, zeg maar. Dus, we pakken alles wat een beetje onverhard en overrood is, pakken we mij onderwijs. Dus dat is wel heel leuk. En probeer elke keer hier een beetje een variërende route te maken. Die net lijkt op de route van vorig jaar. Dus. Wat vaak zeggen ze is van, oh, wat leuk jongen, dit is zat dichtbij. Ik ben hier al 20 jaar, bij wie het van spreken. En dat ga ik nog nooit zien, dus dat is super leuk. Ja, een beetje spannend en een beetje, ja, even lekker vies worden. Lekker weird worden, ja, echt hartstikke leuk. Ja. Even goed zweten, hè? Het laatste stukje, is dat nog redden? Ja, zeker. Ik ga ervoor, hè? Ik kom s'avonds aan de vrienden staan. Dan was dan zet ik hem op Google Maps, dan haal ik het s'avonds aan.